waar het ooit begon. Volgens de logboeken en verhalen ben ik geboren op 21 november 1694 in de polder onder Amsterdam. In een klein huisje aan de rand van een veengebied. Er woonden daar arme lieden. Het leven was hard. Mijn grootvader, een Westfries en zeeman, kwam regelmatig over de vloer om mijn vader aan te sporen. Om mee te gaan op zijn reizen naar Indië. Een strenge man, zover ik mij kan herinneren. Temperamentvol en opvliegend op zijn tijd. Hij nam mij vaak mee op sleeptouw naar Zandvoort. Om dan vanaf het strand naar de schepen te kijken. En daar gebeurde het. Starend naar het westen. Ging een rode vuurbal onder in de golven. Donkere rookpluimen stegen op en gingen over in een donkere wolkennacht. Maar als hij mij dan de volgende dag weer thuis bracht met paard en wagen, was ik er nog dagen vol van. En met een zakdoek vliegde ik op de akkers achter het huis. En als de zakdoek dan opwolde, leek het net op een zeil van een schip. Ooit zou ik gaan varen, al wist ik niet wanneer de jaren, al wist ik niet wanneer. En zo verstreken de jaren en het leven voltrok zich in een rustig tempo. Tot op een dag het nare bericht kwam. Opa was op zee gebleven. Enkele dagen na Pasen. Bij Kaap de Goede Hoop trotseerde hij de storm, maar hij keerde niet weer om. In mijn droom kwam grootvader wel terug. En soms komt hij nog steeds terug. En op de achtergrond zie ik dan schimmen uit een ver verleden. Angstig, een beetje wel. Maar grootvader die besprak ze bemoedigend toe, die geesten. Het leven is wat het is. Je moet eruit halen wat erin zit. We varen door tot in de eeuwigheid. Vertrouw op de koers die je wilt varen. Vertrouw de schipper die weet wat hij doet. Want men zegt er wel eens, de beste stuurlui staan aan wal. Maar ja. Daar heb je op zee helemaal niets aan natuurlijk. Grootvader had gelijk. Hij was een wijze man, mijn grootvader. Dat had hij overgebracht op zijn zoon, zo ook op mijn vader. Excuus. En die vond het de eerste keer dat ik naar school moest. Maar op mijn 14e monsterde ik toch aan in Amsterdam als dekzwabber op de Hollanden. Het zat gewoon in de genen. Overgeleverd van vader op zoon op kleinzoon. Het reizen zat in het bloed. Tot in de eeuwigheid. En tot groot verdriet van mijn ouders. Houd koers. De reizen hebben mij veel opgeleverd aan kennis over culturen en gebruiken. Inzichten gegeven over de natuur en religie. En soms gaan die verhalen verder dan de werkelijkheid. Met altijd maar één doel. Er is meer dan u en ik weten tussen. En intussen ben ik al meer dan 300 jaar. En nog steeds zoekende. En de tijd heeft zichzelf doorstaan. Alleen de verschijningsvorm is veranderd.
reizen door de tijd, verleden, heden en toekomst, door onze schimmen, onze spoken en angsten. Diegenen zijn niet veel veranderd. Ook ik heb last van de opvliegendheid van mijn vader en grootvader, en ook ik wil verder dan de horizon, tot in de eeuwigheid. Voorlopig varen wij onze koers en duiken wij op wanneer we het nodig achten. Men zal verbaasd zijn en soms zal men ervan schrikken. Maar wees gerust, de bedoelingen zijn goed. Kijk om u heen, stel waar nodig de zeilen bij een varenkoers. We zijn vaker in cirkeltjes blijven varen in al die eeuwen. Vaker dan u kunt vermoeden. We hebben namelijk ook niet overal invloed op. De wind komt nou eenmaal uit de richting waar die vandaan komt. Vlieg op, geesten, vlieg op! Ideeën. En kom aan boord, ideeën. Schip ahoy. Schip ahoy.